Oké. Ja, man. Maar je gaat niet naar de andere. Fuck jou. Ah, King. Jij niet, fuck. Iemand gaat niet gaan. We gaan elkaar jagen. Mama maakt van, dat is mijn number one position. Je hebt allemaal een Insta-kaas. Oké. Kom, ga je met eten. Kom. Nee, ik heb een beetje eten kom je ook kunnen halen. Als hij uit kan komen, dan gaat het goed wezen. Kom, King. Kom, King. Kom, King. Je weet je wel. Kom. Je weet je wel. Ja. Ja, is knap. Je moet hem begrijpen dat hij het is. Hij zal je niet bijten. Hij zal nooit bijten. Nee, nou kan je niet nemen. Hij bijt niet mensen. Los me uit. Oh, kom toch. Vat een van die staarten daar zo. Oké.